Welkom bij het 15e King aan Vastelovend Liedjesfestival op een Ruiver. Meer dan 100 kinderen maken zich op om een liedje te laten huren. En wij buurten opvolger van basisschool Sint-Pietrus uit Sittard. Misschien wel Isa en Sam uit Koningslus. Zij mogen beginnen. Spannend. Isa en Sam, ik zou durven zweren dat je hier zusjes zitten. Nee, dat is niet zo. Maar je lijkt wel veel op elkaar, dat zult je wel vaker huren, of niet? Ja. Nou, je gaat dadelijk optreden als allereerste. Wie spannend is dat? Ja, heel spannend. Want je kent zo het podium op. Zij zit te trillen. Een beetje. Ik ben zo gek, stapelgek. Ze zeggen du bist knap, oh ja. Ik ben zo gek, wie een tje. Ik wil net lopen, wie het lukt. Want vasteloven is voor mij. De tiden gek te doen en over dich. Ze zeggen du bist gar nicht mies, oh jo jo. Mehr Richtung Jakob will ich fisch, jo jo jo. Ich glaub op hang de Polonaise, jo jo jo. En zweer op alles mayonaise, jo jo jo. Ich fladder door de ganze Samenmaschine like a See. Maar ich bin nicht zu stoppen, und het vieren steden mee. Ik ben zo gek, stapelgek. Ze zeggen du bist knap, oh ja. Ik ben zo gek, wie een tje. Ik wil dat lopen, wie het lukt. Want vasteloven is voor mij. De tiden gek te doen en voor dich. Ik doe nog dat wat ik je wil, oh jo jo. Geen mensen zit nu binnen stil, jo jo jo. Want iedereen die weet van mij, jo jo jo. De knettergekste, dat ben ik, jo jo jo. Ik fladder door de ganze Samenmaschine like a See. Maar ik ben niet te stoppen, want het vieren steden mee. Ik ben zo gek, stapelgek. Ze zeggen du bist knap, oh ja. Ik ben zo gek, wie een tje. Ik wil dat lopen, wie het lukt. Want vasteloven is voor mij. De tiden gek te doen en voor dich. Ik ben zo gek, stapelgek. Ze zeggen du bist knap, oh ja. Ik ben zo gek, wie een tje. Ik wil dat lopen, wie het lukt. Want vasteloven is voor mij. De tiden gek te doen en voor dich. Ik ben zo gek, stapelgek. Ze zeggen du bist knap, oh ja. Ik ben zo gek, wie een tje. Ik wil dat lopen, wie het lukt. Want vasteloven is voor mij. De tiden gek te doen en voor dich. Ja, vanaf nu wordt voor schoot gedragen met deze politieagenten neven mij. Trio Cool uit Kelpe-Oler en het is K-O-E-L-L. En er zit een verhaal achter, vertel eens. Een meisje, ja, dat meisje, Zoe, die zit in 11 school. En mijn zus en ik, die zitten in Kelpe-Oler op school. Het groep Kelpe-Oler en L gecombineerd en een Griese Cool. Waarom die politiepetten? Nou, het liedje zingen we kloon, brandweerman en police. En daarom de politiepetten, de brandweer en de clown. Ah, dat is heel goed over nagedacht. En de panty? Ja, en de box. En hoort ook bij de clown. Ja. Zit hem op dadelijk, hè, dames. Maak het voor met gekke kal. Voel hoe het is, maar ik ben op de stoep.
Je ziet er uit om op te vreten. Maar dat klopt ook wel, hè? Ja, Want u bent verkleed als... een spekje. Dan gaat je dadelijk optreden. Wie spannend is dat? Ja, ik heb zelf niet zoveel zenuwen, maar normaal wel. Maar ik denk dat het een beetje komt omdat het toch wel echt belangrijk is. En doe? Nee, niet zoveel. Dat is het heel erg cool allebei. Ja, eigenlijk wel. Links van mij Alice en rechts van mij Sarja. Ja. Ook al bekend als de Topsy Twins. Met z'n tweeën voor het eerst hier op het podium. Hoe spannend is dat? Heel spannend en heel eng. Ja, want waarom doen jullie eigenlijk mee? Hoe is dat zo gekomen? Ja, Theo Peters die kwam aan de deur en vroeg of ik mee wou doen. En ik heb er nog nooit van gehoord. En ja, ik had gewoon zin om mee te doen. En toen heb ik Sarja gevraagd, want ik wou niet alleen. En toen zei jij natuurlijk meteen ja. Dit is weer een liedje wat ze love is.
zelfs wel een sexy klasgenoten, zuur. Dat valt wel met. Dat valt met. Dames, wat vind je ervan? Leuk. Je hebt je prachtig aangekleed. Welk liedje gaat je zingen? Van ons. En hoe gaat dat over? Dat gaat over dat Veer het aan de kinderen moeten overbrengen en dat ze de carnaval van ons moeten hebben. Wat ga je voor liedje zingen? ABV. En dat betekent? Algemeen Beschaafd Venroos. Algemeen Beschaafd Venroos, maar dat is niet wat we nu praten, denk ik.
Nee, niet hoe we nu praten. Ja, wie klinkt dat dan? Een lastige vraag. Ja. Ik denk dat we dat gaan horen in het liedje, hè? Ja. Nou, heel veel succes dadelijk. En denk je dat je een kans maakt om te winnen? Dat weet ik niet, maar ik moet er gewoon plezier in hebben. Dat is het allerbelangrijkste. Op onze school spreken we allemaal ABN. Het is de taal die ik normaal alleen maar ken. Maar dan komt er vastelovend in de buurt. Dan moet er opletten naar wat je allemaal huurt. ABV is de taal van vastelovend. ABV zingen alle kinderen met. ABV in de optocht en de jeugd. ABV is de taal met heel veel pit. Minder in de viel en op de hazen stekt. Algemeen beschaafd, Venro's dialect. Toen ik als peuter mijn eerste woordjes zei, was het geen konijntje, maar hazen in de wei. Toen ik letter op de school de juffrouw lief van spook, was het verder stad het ABN op doek. We moesten netjes praten, het dialect wegloten, maar kwamen vasteloven, dan is dit wat ik iets voor. ABV is de taal van vastelovend. ABV zingen alle kinderen met. ABV in een optocht en de jeugd. ABV is de taal met heel veel pit. Minder in de viel en op de hazen stekt. Algemeen beschaafd, Venro's dialect. Al mijn vriendinnen die spreken ABN. Ook op de televisie de Nederlandse stem. Ik kan dan ook niet wachten op het lied van carnaval, waarop ik kan gaan zingen in het Venro's op de bal. Dan gaan we samen zingen, hossen, dansen, springen. De taal van vastelovend schiet nou over in geloof. Lai la lai, lai la lai la lai la lai. Lai lai la lai, lai la lai la lai la lai. Lai la lai, lai la lai la lai la lai. Minder in de viel en op de hazen stekt. Algemeen beschaafd, Venro's dialect. ABV is de taal van vastelovend. ABV zingen alle kinderen met. ABV in een optocht en de jeugd. ABV is de taal met heel veel pit. Minder in de viel en op de hazen stekt. Algemeen beschaafd, Venro's dialect. Normaal staat ze zelf in de spotlights, maar vandaag achter de schermen Dian Slijpen, zangeres en ja, coach bent ze eigenlijk, hè? Ja, is het coach. Ik zit in het bestuur, dus we hebben een muzikale portefeuille. Dus we zorgen ervoor dat de liedjes uiteindelijk op cd komen en dat de kinderen er staan. Ja, vandaag zie ik zich vooral heel veel heen en weer rennen en de kinderen een beetje ondersteunen. Ja, wie gaat het met de kinderen? Ja, ze doen het ontzettend goed en ze zijn heel enthousiast. Ja, en dat ze op de bühne stonden, zijn de kinderen die het meestal verlegenste zijn, die spatten echt van de bühne af. Heel blij je dan helemaal op. Ja, die blijven helemaal op. Die gaan kansloos. Wie is het gesteld met het niveau van de liedjes dit jaar? Ik denk als ze het zelf hoort en de luisteraars toes ook luisteren, ja, het is ontzettend goed. Ja, het zijn heel veel leuke liedjes en ik ben blij dat ik niet in de jury zit. Ja, het is immer gezellig met de dames van Samen Spas. En ze hebben zich heel toepasselijk aangekleed, want het liedje heet De Regenboog. Ja, dat is te zien. Wie had die prachtige pakjes gemaakt? Die hebben we eigenlijk gekocht, maar ook dingen afgeknipt en allemaal dingen op wie gewerkt. Dus ja,
zelf een beetje gepimpt. En dan heb je ook nog eens heel goed voor de PR gezorgd. Want je hebt prachtige buttons met zichzelf erop. Heb je al een fanclub? Ja. Dat was eigenlijk een grapje. Je hebt echt een fanclub. Ja. En wie zit erin? Mijn vader en moeder en ook de kinderen van school een paar. En ja, gewoon familie en veel mensen erbij dan. Ja, in de zaal is het heel druk met papa's, mama's, opa's, oma's, neefjes, nichtjes, broertjes, zusjes, vriendinnen, klasgenoten. En vooral denk ik ook heel veel van, want hier komt hij uit Reuver. Is het spannend? Ja. Wie is er allemaal in de zaal voor u? Wie groot is de fanclub? Heel groot. Ja, wie is hij? Opa, oma, tantes en nog heel veel mensen meer. En mama en papa natuurlijk. Tuurlijk, John op de eerste rij. Wat gaat je voor een liedje doen? We willen het goed. En waar wilt je naartoe? Dat weet ik niet. Je hebt een dansje ingestudeerd. Ja. Een liedje ingestudeerd. Dus dat ziet er prachtig uit. Volgens mij kan er helemaal niks mee misgaan. En een enorme fanclub die staat nu achter de camera. Cursus
En er staat hier wie een weg. Wat wil dat zeggen? Nou, dat eigenlijk, ja, dat je willen winnen. Ja, wij willen winnen. Dat betekent dat jullie willen winnen. Ja, eigenlijk van, zo heet het liedje en dat is, je moet gewoon heel vrolijk doen en zo. Leuk dansen, blij zijn en ja, laten zien dat je het leuk vindt. En hoe belangrijk is het dan om te winnen? Nou, eigenlijk is het niet heel belangrijk, maar het is gewoon leuk om met het KVL mee te doen. Het gaat zo heen om de bank met iPad en toetsen. Zet ze dus pas aan de film bij papet. Jongens, moest naar hier, waarom doe jij niet? Dat is zo afgezegd. Geef nou alles eens, was de opmerkend. De vloer is aangezegd. 3 dagen langs begint ze en is vaste logistiek. Al wil ze op de grenzen door het vlochten, wie kan gijsten, wie einde weg, wie einde weg. Oh, nog de beat, geef dat het verrek. Geef wie gelijk, door de zeggen gek, dus pas het ik ontdek. Wie einde weg, wie einde weg. Oh, nog de beat, geef dat het verrek. Geef wie gelijk, door de zeggen gek, dus pas het ik ontdek. Facebook en WhatsApp, dat is toch wel snap. Mensen zo hier is pas. Niet dat politie, kom eens wat op wie. En snap ik in het pas. 3 dagen langs begint ze en is vaste logistiek. Al wil ze op de grenzen door het vlochten. Wie kan gijsten, wie einde weg, wie einde weg. Oh, nog de beat, geef dat het verrek. Geef wie gelijk, door de zeggen gek, dus pas het ik ontdek. Wie einde weg, wie einde weg. Oh, nog de beat, geef dat het verrek. Geef wie gelijk, door de zeggen gek, dus pas het ik Normaal komen ze hier niet zo gauw, maar we zijn toch hier naar binnen gesneakt. De kleedkamer van Laurie en Kim. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Wat moet er nog gebeuren? Wat is dit precies? Dat is de cape. En die moeten we om en dan op het einde trekken we hem uit. En dan weten we wat we willen worden. En dan komt er dit tevoorschijn? Ja. Oh, dus dat is eigenlijk nog een geheim wat je nu aan hebt. Ja. Veel vastelovend kon vieren, dat de heer kwam een paar keren. 3 dagen zingen, feesten en lol, alle pleinen staan vol. Maar nou nog die klieren, elk jaar iets is weer verzonnen. Met muts en een sjaal of ballonnen, krieg nog
Nou, de button op en de transformatie is compleet. Groep 8 van welke basisschool? De avonturijn. En doe best? Gie. Je zit allemaal prachtig verkleed. Volgens mij moet het allemaal piraten weer, hè? Hoe gaat het liedje over? Ja, gewoon over de piraten van de Maas. En dat zit hier. Ja, dat zit weer. Er zijn 11 optredens en hier zit de 11e, de laatste. Wie erg is dat? Nou, dat vind ik eigenlijk best wel metvallen, want nu kan ze ook een beetje kijken wie die anderen doen. Eerste zeilen, rood, geel en groen. Vuur 11 knonsje af, want hier komen de piraten van de Maas. Limburg Allah! De moeilijkste taak vandaag die is misschien wel weggelegd voor de jury. En er is een grote mensenjury, maar ook een kinderjury met prins Jelle uit Kelpen-Oler en Jill. Waar komt u vandaan? Koningsles. En die is afgevaardigd door de groep uit Koningsles. Ja. En die heet je? Niet wies. Wordt het moeilijk om jury te zien vandaag? Nee, ik vond het niet. Wat hebben ze op moeten letten? Want u hebt een vragenformulier moeten invullen. Wat sting er allemaal op? Van alles. We moesten beoordelen hoe het eruit zag in het geheel. Of ze spullen mee genomen. En de zang. En of ze het liedje ook goed begreep. En als ze het ook goed mee kunt zingen. En wie wordt het niveau vandaag? Hebben ze het goed gedaan? Ja, het wordt heel goed gedaan.
Maar is het dan niet lastig voor dich als jury? Want ja, met z'n allemaal zo goed zijn, dan wie kent ze dan beslissen wie de beste is? Ja, het wordt wel moeilijk, want ik heb ze wel allemaal richtingen 7, 8 of zo gegeven. Wel hoge punten. Ja. En wat heb je voor punten gegeven? Ja, ook rond de 7, 8. En het hoogste punt wat ze hebben gegeven? Een 10. En toen? Ook een 10. Voor Kelpen-Oeler. Ja. Nou, geef ze in elk geval. Dit is de top 3, hè. De top 3 van 2014. Hè. En dan maken we dan toch 1, 2 en 3. Ja, het is heel spannend en er kan maar één winnen. En voor Gulden natuurlijk echt allemaal geworden. Geweldig, fantastisch. Dat geldt voor alles en iedereen. Maar ja, je zit toch de top 3. Hè. Dus je wordt een beetje meer fantastisch. En dan gewoon weer aan. Op de derde plaats. Op de derde plaats. Op de derde plaats. ABV! Op de tweede plaats. KVL 2014. De tweede plaats is voor... Knettergek! Een geweldig applaus voor de nummers 2 en 3. Basisschool de Triangel. En onze Gestor Jacobs. Zie zijn het vastelavondsliedje met de kinderen 2014. Geef een geweldige applaus. Denk ik u. Eerst een applaus voor de winnaars van 2014. En dat betekent ook dat je volgend jaar weer terugkomt om de wisselweken natuurlijk af te geven. En dan mogen we volgend jaar nog een keer het liedje presenteren als begin van de nieuwe finale. En zo wie zich dat werd, willen we weer allemaal dat winnend liedje nog een keer horen. Zullen we dat doen? Ik geef het podium aan jullie straten. Ik zeg er allemaal dank, goed toe straks. En we zitten volgend jaar in Oorsbeek. En daar gaan we weer de finale doen. Tot dan, dankjewel.